Tula su cosecha, Nifa Ansano takana e ruta di Tula para buscar inspiração for di passado. Den série 2, Nifa a invita holandês europeu. Papapia tocante ng vida na Curaçao e pamira sinansa Kiko tatula su cosecha. E vespet den edição 2 da Sandra Hey, iniciador e presidente de Fundação Biba Miho. Leven op Curaçao betekent voor mij een gelukkig, vol en rijk leven. Hallo. Hallo. Mooie ochtend, hè? Het is prachtig, lekker weer, heerlijk. Hoe lang woon je al eigenlijk op het eiland? Ik woon hier nu 5 jaar, deze maand. En ik wil hier nooit meer weg. Ik vind het helemaal te gek hier. Wat is het dat je zegt van, dat is het voor Curaçao, dat je hier blijft? Nou, ten eerste het weer natuurlijk. In Nederland is het echt rot. En ook maar de mensen, het eiland, de natuur, alles. De mensen zijn hier veel relaxter, weet je wel. Dat is een soort van way of life waar ik heel erg veel van hou. Als mensen beslissen om ergens anders te gaan wonen, daar is een aanleiding voor nodig. Ja. Waar was voor jou die aanleiding? Nou, we vonden het op een gegeven moment heel opgefokt in Nederland. Veel te veel kleine regeltjes. We vonden het echt niet leuk meer. En we hadden echt in onze hoofden willen weg. Ja. We zijn met Spanje bezig geweest, we zijn met Ierland bezig geweest. En mijn man die zingt in een band en die moest hier toevallig werken, die had hier een optreden. En we kwamen hier terecht, nou echt vanaf dag 1 helemaal verliefd op het eiland. Ik zeg, nou dit is het. En toen binnen een jaar hebben we een stuk land gekocht. We zijn een huis gaan bouwen. En binnen 2 jaar woonden we hier. De beste beslissing van ons leven, echt waar. Ja, en ik vind het heel leuk als je hier op straat loopt en iemand neemt zijn hoed af. En die zegt, bon dia mevrouw. Het is heel beleefd hier en dat spreekt mij heel erg aan. Oké. Je bent naar Curaçao gekomen. Ben je gaan werken? Wat ben je gaan doen? Voordat ik hier kwam wonen wilde ik iets doen. Ik wilde vooral iets met armoede. Ik had daar een programma over gezien in Nederland. Toen heb ik een stichting benaderd die zeiden van wil je niet een gezin adopteren? Heb ik een alleenstaande moeder met 8 kinderen. Ja. En dan ging ik 2 keer per week langs met een voedselpakket. Maar die behuizing was zo ontzettend slecht. De armoede, het is echt, weet je wel, kinderen die op de grond slapen, op het diabaas. Geen toilet, geen keuken, helemaal niks. Dus hadden we een huisje gehuurd waar ze kon wonen. En zei een vriend van mij, ja, dat kan je niet de rest van je leven blijven doen. Je moet een stichting opzetten. Toen zijn wij Stichting Biba Miho begonnen. Ja. Die naam heb ik echt uit het woordenboek, het Papiamento woordenboek, twee dingen samengevoegd, weet je wel. Beter wonen, nieuw begin. Het heeft een paar betekenissen. Ja. Die zijn we begonnen. En toen ben ik de behuizing van echt hele arme gezinnen gaan verbeteren. Dus of helemaal opknappen, maar meestal gewoon nieuw. Dus dat zo'n moeder in elk geval een goed huis heeft. Dat het leven een beetje aangenamer wordt. Ik ben zelf ook heel arm opgegroeid. Ik weet hoe het is om met honger naar bed te gaan. Ik kom ook uit de sloppen van de stad. Dus het sprak mij enorm aan om daarmee aan de slag te gaan. Después de ayuda a algum familia pobre, Sandra abriu em contato com cas de grandina. Na onda e tambe ta que dona man. Dat bejaardentehuis is 30 jaar geleden opgezet door een echtpaar. Elke keer hebben ze meer bejaarden in huis genomen. En dus die bouw die is uitgebreid tot een bejaardentehuis voor 30 man. Maar er zijn totaal geen aanpassingen. Voor 30 mensen maar 3 toiletten. Helemaal geen aanpassing, gewoon lage toiletten. In dezelfde ruimte een douche. Het is uit liefde ontstaan. Het is echt een schattig echtpaar, maar er was ook geen geld voor onderhoud. Dus het is een beetje verpauperd door de jaren heen. En we wilden het opknappen en toen gingen we kijken met een bouwtechnisch ingenieur. En die zei van ja, dat heeft geen zin, dat kan eigenlijk helemaal niet meer. Toen ben ik 2 weken gaan bellen met Carlos Weber, de architect die voor niks mee wilde doen. Nou, van de notaris tot een opzichter, die had ik dus al gratis. En toen zijn we in april vorig jaar gaan bouwen met 4 ton op zak. Oké. Maar dit is een project van 1,5 miljoen. Maar wat voor fundraising hebben jullie dan gedaan? Kijk, het werkt niet als je eerst het hele bedrag binnen hebt en dan gaat bouwen. Dat krijg je nooit bij elkaar. Maar als je aan het bouwen bent, dan zien mensen echt dat je bezig bent. Okay. En we zijn vorig jaar april begonnen met 4 ton. Nu zijn we een jaar later.
En we hebben al 8 ton daarbij opgehaald. Dus dat hele project, we hebben nu nog maar 3 ton nodig om het af te krijgen. Oké. Maar dat komt ook omdat alles voor inkoop is. Ik krijg heel veel materialen gratis. Er zijn heel veel, we hebben 48 bedrijven op het eiland die geholpen hebben. En het nieuwe huis dat jullie nu aan het bouwen zijn, is voor de mensen die nu in de oude gebouw van de Nosvelita zitten. Niet voor, want je krijgt dat ook te horen van, ja, die Makambas komen hier naartoe en ze gaan ons geld vragen, rondvragen. En dan komen ze die huizen bouwen om alleen maar geld daarvan uit te maken. Nee, wij doen het turnkey principe. Dus kijk, Nosvelita is een bestaande stichting. Ja. En het enige wat wij doen, wij bouwen het hele huis voor hun. Dan krijgen hun de sleutel en dan gaat Nosvelita gewoon verder in een betere situatie. Dat betekent dat Bibamio en Sandra Hey ook afstappen van Nosvelita. Ja, want ik ga geen bejaardentehuizen runnen. Daar ben ik niet voor in de wieg gelegd. Maar het gebouw staat er en het is fantastisch. Ja, het is zo groot. Je weet niet wat je ziet. Ik krijg het gevoel als ik je zo hoor praten dat je echt verliefd bent op wat je doet. En dat je het echt heel erg leuk vindt. Ik ben helemaal totally in love met wat ik doe. Hoppa. Oh, ga ik zo lekker. Heerlijk. Echt heel bijzonder. Ik heb ze een keertje een tijdje in mijn auto laten liggen en toen een hele auto rookte toen naar. Zo ben ik erachter gekomen. Oké, alsjeblieft. Ja, nog meer. Na Plantage Santa Cruz, Tula e Compano nang abebe e awa de juramento. Passina primiti di que da outro fiel tena final. Weet je waar die molen eigenlijk was? Ja, dat was een suikermolen geloof ik. Hè? Want er was hier een suikerplantage en hier, dat was een suikerfabriek. Hoe heet je dat? Hoe heet dat? Een suikermolen. Ja. Oké. Doet het iets met je dat je hier bent waar je weet dat mensen voor hun vrijheid hebben gestreden? Ja, nee, natuurlijk, absoluut. Het is echt vooral voor Curaçao natuurlijk een historische plek. Dat hier 220 jaar geleden ongeveer, dat hier een paar honderd slaven samenkwamen om een eed af te leggen. Hè? Ja, dat is heel bijzonder. Zij hebben hier een ede afgelegd. Ja. Wat doe jij? Hoe krijg jij het dan voor elkaar? Dat je weet dat het goed verder gaat verlopen? Wilskracht, denk ik. En gewoon een soort van pitbull. Hè? Ergens mijn tanden inzetten en het moet gewoon lukken. Klaar. Oké. En zo heeft Tula het waarschijnlijk ook gedaan. Ik heb altijd heel veel respect voor mensen die gedreven zijn. Of het nou een tuinman is of dat je ergens een passie voor hebt. Bij hem is het natuurlijk een soort van wanhoop. Maar ja, dat hij opstond voor die hele bevolking. Ja, echt heel bijzonder. Het enige wat ik kan zeggen is dat hij doorzettingsvermogen had en dat hij iets heel graag wilde. Ik zeg ook wat, als je iets echt wil, dan lukt het gewoon. Is er, want wat er hier was de wil om die vrijheid te krijgen. Ja, en ook om die broederschap samen te kneden. Hè? Yes. En dat drankje dat was, even kijken hoor, was rum met geitenmelk en geitenhoorn. En dat is, kijk, die slaven die kwamen natuurlijk allemaal uit Afrika. En het heeft een soort van voodoo dingetje heeft het ook. Dat vind ik heel mooi in deze geschiedenis. Er kwamen ook heel veel slaven natuurlijk van Haiti hier naartoe. En Haiti staat bekend om zijn voodoo. Dus je bondt door dat drankje samen. En het idee dat hier een paar honderd slaven hebben gestaan, 220 jaar geleden, en zo'n drankje. En dan, weet je, ik zie het echt voor me hier gewoon. Dat ze hier allemaal staan en die oproer. En dat is wel iets geweest natuurlijk. Wat drink jij om te kunnen werken? Wat ik drink om te kunnen werken? Het hoeft niet een drank te zijn, maar dat je dan iets gebruikt om verder te kunnen. Jeetje, sigaretten, roken. Nee, ik weet het niet. Nee, gewoon verse jus vind ik heel erg lekker. Nee, maar ik doe niet aan voodoo-drankjes. Nee. Wat doet Sandra hier wel aan? Positief. Weet je wat ik wel? Ik ben altijd vrolijk en ik haal heel erg veel energie uit andere mensen. Okay. En ik geloof in de mens en dat is echt waar. En weet je, ik hou van mensen die negatief zijn, heb je niks aan. Okay. Dus gewoon blijven geloven, positiviteit en daar haal ik mijn kracht uit. Maar ik ben ook zelf heel erg positief ingesteld. Betekent dat je dan nooit van die negatieve momenten hebt? Zelden. Zelden? Ja, zelden.
e esclavo nang tating diferente trabaho kung na misterasi. Nifa y Sandra tabay labapanya kantiawa. In de slaventijd moesten de slaven natuurlijk werkzaamheden verrichten. En één daarvan was kleren wassen. Okay? En dat gaan we nu even doen. Oké. We hebben hier die wasstobbes die ze gebruikten vroeger. En de washi en dat hout die ze gebruikten om de kleren te slaan toen ze die aan het wassen waren. Maar wat we gaan doen is, we gaan in zee, dus geen wasstobbes, we gaan in zee met stenen kleren wassen. Oké. Heb je daar zin in? Ik heb er helemaal zin in. Oké. Helemaal. Kom. Laten we een paar slopen nemen. Ja, dat is genoeg, dat is genoeg. Niet te maar je moet wel alle was doen. Kom op, niet zo lijden. Ja, maar je kunt niet alles tegelijk doen, Sandra. Laten we met dit beginnen. Ja, oké. Dat is voor jou en deze neem ik. Dan gaan we natuurlijk in het water. Ja, zo. Ze hebben me verteld, ja. Oké, dat je in het water moet doen. Ja. En dat je daarna op de stenen gaat slaan. Zo. Ja, alles vuil gaat zo weg, Sandra. Echt waar? Ja. Ik weet nooit geweten dat je vuil uit kleren kan slaan. Zwaar werk hoor, als je dat is natuurlijk Laat maar me jou even hele... helpen. Wow. Woe. Ja. Antes, el lavador de paña te usa blouse panantela blanco. Te dia jawe te usa blouse para lavar paña blanco. Te traja blouse de emata yama indigo. E tava da produzir na Corsau de temporada de esclavitud. Je mag lekker even zitten. We hebben hard gewerkt, dus we hebben een beetje... Ja, een beetje lucht nodig. Ja, oké. Je hebt vandaag tegen mij gezegd, je hebt wat over Tula verteld. Denk je dat de bevolking hier bewust is van de geschiedenis? Ja, absoluut. Curaçao is daar heel bewust van de en aan wat merk je dat? Nou ja, in alles. Weet je, alle herdenkingen die er zijn op het eiland. Weet je, beelden die overal staan. Het is ook iets waar het eiland heel trots op is, op Tula. Die beelden die er staan van Tula Museum. Ja, en de geschiedenis natuurlijk op school. Het is gewoon, het hoort bij de bouwstenen van het Antilliaanse volk. En dat mag ook nooit vergeten worden, dit. Merk je in de omgang, want je hebt het nu over beelden, herdenkingen, maar in de omgang met de mensen, merk je dat ze dan bewust zijn van de geschiedenis? Nee, niet echt. Ik hoor het wel in de politiek bijvoorbeeld. Weet je, dat wordt heel vaak mee gescherpt in de politiek en dat vind ik soms best wel een beetje jammer. Het is iets wat 220 jaar geleden gebeurd is. En vooral, ja, weet je, een soort van, er zijn mensen die haat zaaien en dan komt dat onderwerp terug. Dat slavenverleden komt terug terwijl daar haat gezaaid wordt. En dat vind ik zo ontzettend jammer. Als je er iets van geleerd hebt, moet je toch, ja, liefde en vrede, ik weet het niet. Weet je, ik ben ook bang dat weet je, het is ook heel moeilijk om niet het verkeerde te zeggen daarover of zo. Kijk, het is een heel pijnlijk gebeuren uit de geschiedenis van Nederland. Het is een zwarte bladzijde in de geschiedenis van Nederland. Zo heb je bijvoorbeeld ook over de Duitsers met de Joden en Hitler, weet je wel. Dat is ook heel pijnlijk om het met Duitsers, en dat is nog korter geleden. Ja. Maar toch, weet je wel, je wil mensen niet beledigen. Er zijn mensen die zijn daar heel fel over ook. Maar dan en als je het over mensen hebt, heb je over de Curaçaoënaars of over de Nederlanders? Nou, vooral over de Curaçaoënaars. Maar dan heb ik het niet over mijn vrienden. Dan ga ik toch weer terug naar die politiek, weet je wel. Als je het gewoon in kranten en zo wat over geschreven worden. Oké. Maar hoe voel jij je als Nederlander met dat historische... Ja, dat is natuurlijk iets waar je kapot voor moet generen. Als Nederlander, maar dat is natuurlijk gelul, want het is 250 jaar geleden. Ik heb er niks mee te maken, weet je wel. Maar ik weet het niet. Stel je voor dat je in die tijd, het waren gewoon hele andere tijden. Je kan het niet bevatten dat mensen vroeger zo cruel waren. Zo, weet je, dat kan je wij leven in zo'n andere tijd nu. Dat kan gewoon niet meer. Okay. Als je kijkt naar de persoonlijkheid die je hebt nu als mens en je bent een Nederlander. Welke rol zou jij hebben gespeeld in die periode van de slavernij? Dat durf ik echt niet te zeggen. Want stel je voor dat je wordt geboren met hele rijke ouders. En jouw rijke ouders hebben heel veel slaven. Die leren jou hoe jij met slaven om moet gaan.
Dus dat weet je niet. Je weet niet hoe je als kind daarop, als jouw ouders neerkijken op slaven, dan doe jij dat ook. Ik kan me dat nu niet voorstellen. Maar als je realistisch bent, dan is dat natuurlijk. Het heeft heel veel met opvoeding en alles te maken. Dat weet je niet. Je durft geen antwoord op te geven. Dan ben ik heel eerlijk. Als ik nu zou ik heel lief zijn, maar ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Nee. Zou je iets hebben gedaan aan de manier van wonen die de slaven toen uiteindelijk Dat weet ik dus ook niet. Want het is zo'n andere tijd. Maar met het beeld die je nu hebt, je weet wie je nu bent, zou je dat hebben gedaan? Zou je tegen je ouders zijn ingegaan om de rechten voor andere mensen? Dat weet ik niet, weet je. Ik ben heel erg, weet je, ik ben heel erg voor mensenrechten, maar dat waren hele andere tijden. Ik durf daar geen antwoord op te geven. Als ik heel eerlijk ben, ik wou dat ik zo was, weet je wel. Je hebt ook vroeger, in Nederland heb je heel veel mensen, en iedereen heeft ineens in het verzet gezeten, terwijl dat helemaal niet zo is. Dus daar durf ik helemaal geen antwoord op te geven, dat weet ik niet. Ik hoop dat als ik toen geboren was, dat ik zo'n mens was geweest, maar je weet het niet. Je woont hier al 5 jaar op het eiland. Is er iets dat je zegt dat mis je van Nederland? Ik mis eigenlijk helemaal niks van Nederland. Jawel, ik mis wel natuurlijk. Ik heb een dochter, die is 21, die woont in Nederland. Die mis ik heel erg. Als mijn man in Nederland is, want die is nog regelmatig in Nederland om te werken, dan mis ik hem ook. En mijn vrienden natuurlijk. Oké. Is dat je man en je kind die daar op de foto staat? Dit is echt voor mij Nederland. Dit is mijn dochter toen ze klein was. Ja. En het is mijn man. Hoe was het voor je dochter toen de tijd om die overgang te maken? Nou, voor Bella, mijn oudste, was het heel moeilijk. Die kwam hier op haar 16e. En als je in Amsterdam woont, dan pak je de fiets en je gaat naar Paradiso, concertjes kijken. Je gaat hier naartoe, daar naartoe. Dat heb je hier natuurlijk niet. Ja. Je hebt je rijbewijs nog niet. Iedereen je moet altijd gebracht en gehaald worden. Ja, cultuur, weet je, dat is het enige wat ik ook echt wel mis op het eiland. Ik hou heel erg van musea's. De afgelopen zomer was ik in New York. Nou, gooi mij in zo'n museum, ik ben 3 dagen zoet, weet je wel. Dat zijn dingen die ik wel mis, maar ja, niet belangrijk genoeg om te gaan verhuizen. En heel veel mensen hebben dat als ze hier hebben, met kerst bijvoorbeeld, heb je in Nederland die oliebollenkrammetjes en je hebt dan een bepaald geur die je bindt aan een periode die je zegt, ik herinner me toen ik 10 was, dat geur van... Ja, dennennaalden bijvoorbeeld. Dennennaalden. Dat is het voor jou? Mis je dat? Nee. Nee? Nee, ook niet. Weet je wat ik heel lekker vind? Vers gemaaid gras. Okay. Dat is echt iets uit Nederland vroeger. Inderdaad, dat had je, het begon de lente en dan reed je in de auto of op je fiets en dan rook je overal vers gemaaid gras. Ja. Dat is echt zo'n typische Nederlandse lucht dat ik aan Nederland denk. Wat zou er in Nederland moeten veranderen dat Sandra Hey terug zou gaan? Nou, iedereen zou veel relaxer moeten worden. Dat is mijn eerste. Minder opgefokt, minder regels. Er zijn te veel regels op het ogenblik in Nederland. Het is gewoon... Bedoel je dan, als je het over regels hebt, dan heb je het over dat het een beetje overdreven is? Of dat je gewoon tekeer wil gaan en niemand mag je niks zeggen? Nee, dat bedoel ik niet. Kijk, ik was vroeger in de jaren 80 was ik heel trots op Nederland. Weet je wel? Waarom? Nou, je kon gewoon met een politieagent bijvoorbeeld een gesprek. Of weet je, kon je een blootje roken op straat. Dan gaat het niet over blowen, het gaat over het gevoel. Tegenwoordig in Nederland, als jij met een biertje op straat loopt, krijg je €75 boete. 75 vind ik heel veel geld. Okay. Heel veel mag niet meer in Nederland. Ik ken het verhaal van een mevrouw die had bij het grof vuil is opgehaald. Het is crisis, mensen hebben geen geld. Die kreeg een boete van €250 omdat je niet aan het vuilnis van andere mensen mag komen. Weet je, ik ken een meneer die is in slaap gevallen op een bankje in het Vondelpark. Die kreeg een boete voor landloperij €125. En daar werd ik helemaal gek van. Ik vind het zo die contrast zo frappant, want je zegt van er zijn te veel regels, er zijn te veel boetes. En hier klagen mensen dat er te weinig boetes zijn en te weinig regen. Ja, maar je moet zo'n soort van, weet je wel, je moet mensen ook in hun waarde laten op een gegeven moment. Weet je, mensen moeten zelf beslissingen kunnen nemen. Plus dat de mensen zijn daar veel onvriendelijker ook in Nederland. Dat viel mij heel erg op toen ik hier kwam wonen. Ik heb een heel goed voorbeeld. Ik had een paar maanden geleden, loop ik hier in de supermarkt. En ik
tik met mijn karretje tegen mevrouw dat karretje aan. En dan heb je een heel gesprek met zo'n mevrouw. Oh, sorry. En wat leuk, je bent getatoeëerd. Een heel gesprek. En ik ben een week later in Nederland en hetzelfde overkomt me in de Albert Heijn. En de mevrouw, en die kijkt me zo boos aan. En ik denk, het is een ongelukje. Get a fucking life, weet je. Doe even normaal. En dat is nou precies, toen dacht ik van ja, daarom woon ik hier. Als je kijkt naar de persoonlijkheid die je hebt nu als mens en je bent een Nederlander, welke rol zou jij hebben gespeeld in die periode van de slavernij? Dat durf ik echt niet te zeggen. Want stel je voor dat je wordt geboren met hele rijke ouders. En jouw rijke ouders hebben heel veel slaven. Die leren jou hoe jij met slaven om moet gaan. Dus dat weet je niet. Je weet niet hoe je als kind daarop, als jouw ouders neerkijken op slaven, dan doe jij dat ook. Nou Sandra, ik heb dit voor jou van het hele team. Wat lief, wat lief. Dit is een poppetje dat op Landhuis op Taller Sociaal Santa Marta wordt gemaakt. Okay. Dit is een bedankkaartje van het team. En geschiedenis in steen krijg je ook van ons. Mooi, prachtig. Ja, met een boodschapje krijg je ook van ons mee. Oh, mooi. En het luidt zo. Barbie Jankoma. Verdrink in de geur van passie die ertoe leidt dat ik dromen vervullen kan. Een leven van positivisme leidt, zodat ik de zoetigheid van geluk proef en ruik voor eeuwigheid zoals een blindje van bloem naar bloem. Lief. Alsjeblieft. Heb je heel lief, schattig, dankjewel. Heb jij dat gezongen? Nee, ik heb het geschreven. Ja, maar je dat gedichtje, maar dat gaat wel over dat bloemetje weer. Dat vind ik wel heel grappig. Over alles wat je vandaag hebt gezegd. Ja, inderdaad. Het gaat eigenlijk over jou. Heel goed, ik ga het koesteren, ik koester het. Oké. Echt leuk. Wie is dit eigenlijk? Dit is toch niet Tula? Dat mag je zelf bepalen. Oké, ja, voor mij is dit Tula. Voor mij is dit Tula. Ik zal hem koesteren. En la siguiente edición de Tula Su Cosecha, Nifa takana con Miriam Griffioen, artista pintor con meta pa colorear inter mundo. Ben jij jezelf ooit in je vrijheid beperkt? Nou ja, ik wilde altijd naar de kunstacademie. En mijn ouders hadden zoiets van, nou doe dat maar niet. Want daar is geen droog brood in te verdienen en je kunt beter rechten doen of iets met toerisme. Dus ik ben ook pas veel later begonnen aan de academie. Corda visitanos riba internet. Like nos di tour manera kuting. Pasombra kuboso sosting nos por seguir de Soraya, Tula Su Cosecha.